Ja, het boek heet Ontsnapt aan het bloedbad. Want dat is eigenlijk synoniem aan de Waalse Furie. Dat was één groot bloedbad. Het was het begin van de 80-jarige oorlog en we hebben het dan over het jaar 1572. En in die periode was er een strijd tussen de Geuzen en de Spaanse koning die hier het voor het zeggen had. En steden werden ingenomen door de ene partij en weer heroverd door de andere partij. En zo gebeurde dat ook in Dokkum. En Dokkum is toen door de Waalse troepen van Caspar de Robles ingenomen. En daarbij zijn er een stuk of 400-500 Dokkumers zijn er vermoord in feite. Het wie het grootste bloedbad dat Dokkum eer meemaken had, goed 440 jaar geleden. Het boek vertelt het zorgenverslag van huisdokter Hendrik van Braa. Hij verdraagt is dat het eerste ego-document dat Dokkum had. Daarom had er meer aandacht voor de furie en het verhaal van Van Braa komen, vindt er. Hier op het Sonnemaplantje bij Gelieks. Dit is het pleintje wat je binnenkomt als je de Hans Poort betreedt. Komen dus vanuit Hantem, kom je Dokkum binnen. En dat pleintje dat heet nu in de volksmond Sonnemapleintje, hoewel officieel het geen naam heeft. En aangezien dit het begin is geweest van het grote bloedbad in Dokkum in 1572, vind ik dat daar op deze plek aandacht aan besteed zou moeten worden. Hetzij dus in de vorm van een naam van het pleintje, het plein van de Waalse Furie, of in de vorm van bijvoorbeeld een monumentje. Dus dan zou je het Sonnemapleintje kunnen laten heten in de volksmond, maar dat er ook een monumentje is om je te herinneren aan deze vreselijke gebeurtenis hier. Nou, dit is een voorstel van hoe het zou kunnen worden, het plein van de Waalse Furie. En met een kleine toelichting eronder. Dus beziekendracht Reinder Talsma van de Namenjouwingscommissie van de gemeente Dongerendiel toe het zoeken van het belang van het bedenkingsplak. Maar of dat slaagt? Nou, uw commissie probeert het gauw zijn naam te jekken aan historische gebeurtenissen zelfs, maar ook de volksmond is wichtig. Dus als de Dokkum hier het Sonnemapleintje nemen, is dat ook wichtig. Dus we moeten hier nog wel even op praten met de commissie en ik ben de enige zelfs net. Dus ik denk wel dat wij op de eerstvolgende keerkomst het hier over gaan.